Nou, mijn naam is Amanda Eddo. Wat we achter ons zien is het project Twijfelindo. Nou hoor ik je denken, wat is een Twijfelindo? Dus een vraag die nog steeds aan de orde is van, ik heb een boek gemaakt van Indische Nederlanders eigenlijk, van Indo's, waarvan je niet meteen kan zien dat ze dus die roots hebben. Vaak wordt dan mij gevraagd van, ja, ik kan wel een beetje zien waar jij vandaan komt. Ben je misschien Indisch of Indonesisch? En klopt, dat is ook heel helder en duidelijk aan mij te zien. Indisch zijn is eigenlijk de gemixte afkomst van Indo en Europees, Indo-Europeaan, waar het woord dus Indo vandaan komt. En deze foto's laten dus zien dat je niet per se er zoals mij hoeft uit te zien om Indo te zijn. Het is eigenlijk meer de geschiedenis en ook die definitie van Indo-Europees, wat je dus Indo maakt. Het project Twijfelindo ben ik al begonnen in 2012. Aanvankelijk had ik in het begin ongeveer 25 mensen die meededen aan het project. Inmiddels zijn we 9 jaar verder en heb ik bijna 300 Twijfelindo's gefotografeerd. Dat geeft al eigenlijk aan hoeveel behoefte ernaar is om daarover die geschiedenis te willen ontdekken en ook te vertellen. Het mooie is dat je dus niet direct aan je uiterlijk of het uiterlijk van de Indo kan zien of men Indische roots heeft. En daar gaat deze serie eigenlijk een beetje over. Om jongeren meer bewust te maken van hun eigen identiteit. En wat ons dus verbindt is dus die Indische geschiedenis.